Op 20 april 2020 stond de Peel in brand. Nu brandt de Peel wel vaker, maar dit keer ging 80% van de Deurnense Peel in vlammen op. En het duurde maanden voordat de veenbrand was geblust. Hoe kon het zo vreselijk misgaan? Wat zijn de lessen voor de toekomst? En hoe staat het eigenlijk met de veerkracht van de natuur? Ja, dit is de Peel in brand. Heel heftig. Het zult gewoon nog na. Ondergronds branden kunnen er nog zijn. Het is nu nog een heel gevaarlijk gebied. Ja, daar word ik wel heel erg verdrietig van. Het is zo'n mooi gebied en eigenlijk gewoon onbereikbaar, verwoest. Ik was maandag in Limburg geweest wandelen en toen ik terug naar huis reed, zag ik eerst van verdorie als dat een mijnweg maar niet is die in brand staat. En even later kwam ik richting huis ter hoogte van Liesel en toen zei ik dat de Peel in brand stond. Maandagavond heb ik het dus voor het eerst gezien. Toen ik die helikopter boven de Peel zag en toen dacht ik van dat is niet goed. Dat is helemaal mis. Ik ben niet zo panisch aangelegd meteen, dus het was vooral veel intimiderend. Ik denk dat dat het goede woord is. Met name die Chinooks, die hier ook echt over de boerderij vlogen. Je had het gevoel dat je ze kon aanraken, zeg maar, zo dicht. Toen dat dinsdag zagen we dat het eigenlijk al een heel stuk verder was getrokken, de brand. En ook dat in de loop van de dag kwamen steeds meer hulpverleners, brandweermensen. Zag je eigenlijk van hot naar her en dan weer eens daar een paar en dan weer eens daar een paar. En toen kwamen de helikopters. En toen begon mij echt wel te dagen van ze hebben het wellicht niet onder controle. En nu? Door de brand en enorme rookontwikkeling moesten veel inwoners van Griensveen evacueren. Ze konden naar familie of naar het gemeentehuis in Deurne. Ik stond foto's te maken en toen kwam mijn dochter, die zat nog binnen televisie te kijken. Het was 9:15. En zij kwam hier naartoe gelopen helemaal in paniek met de mededeling dat we dus ons huis uit moesten. Ja, had echt dikke tranen. Ja, ze wist gewoon niet wat er gebeurde. Ook toen we na de evacuatie weer terugkwamen, mochten we de dag erna weer terug. En toen wilden ze wel eerst kijken of het vuur helemaal geweken was, dat er niks meer te zien was. Niet alleen voor de bewoners is het schrikken. Staatsbosbeheer spreekt al snel van een regelrechte ramp voor de natuur. In principe is een brand hoeft niet erg te zijn. Soms dan zijn bepaalde brandjes soms goed voor verjonging of om bepaalde vegetatie weg te krijgen. Maar 800 hectare in een gebied van 1200 hectare is gewoon immens. Dat is echt een ramp. Voor zo'n ecosysteem wat gewoon heel kwetsbaar is en waar heel specifieke vegetatie voorkomt, heel specifieke diersoorten voorkomen, ja, die zijn nu gewoon in één klap hun leefomgeving kwijt. In ieder geval voor de komende jaren, misschien wel tientallen jaren. Dus in die zin is het wel gewoon echt een ramp. De Peel in al zijn schoonheid lijkt dus voor lange tijd verloren. Maar dat is een lichtpunt. Fotograaf Jan van der Kam werkte tientallen jaren aan een fotoboek over dit kwetsbare natuurgebied. Net toen zijn levenswerk klaar was, vloog de Peel in brand. Ik heb natuurgebieden gezien over de hele wereld. En sommige wel veel mooier dan de Peel. Maar wat zo dicht bij je woonplaats ligt. En vooral zo'n mooi gebied in een dichtbevolkt land als Nederland. Dat is toch wel heel uniek. En dat zouden we in elk geval moeten behouden. En het zou mooi zijn als iedereen daar wat meer voorzichtig mee was. Ik woon hier al ruim 50 jaar in de Peel, midden in de Peel. En de meeste foto's zijn in die periode gemaakt. Voor mij niet een levenswerk, maar wel het werk van een groot deel van mijn leven zit hierin.
Meteen na de ramp barst de kritiek los over het beheer van het natuurgebied. Dat terwijl er al enkele onderzoeken in gang zijn gezet naar het ontstaan en de verspreiding van het vuur. Maar de omwonenden zijn en blijven wantrouwend. Mijns inzien is het probleem met het beheer van de Peel dat er paden worden afgesloten, dat daar om mensen te weren, dat op een veel te rigoureuze wijze gebeurt. En ook dat er op het moment dat er gesnoeid wordt, het snoeiafval gewoon er gedumpt wordt op en rond de paden. Wat bij zo'n grote brand niet alleen zorgt voor extra brandstof, maar ook voor dat de brandweer er gewoon niet bij kan, omdat die stronken hout allemaal op de paden ligt. Gezonde argwaan? Ja, ik denk het wel. Ja. Naar wie toe? Naar Staatsbosbeheer. Ja, Staatsbosbeheer denk ik wel het meeste, ja. Ja. U kunt zich voorstellen dat er dadelijk conclusies komen waar ze misschien niks mee doen? Ja, en dan hoop ik wel dat wij als bewoners ons vast kunnen bijten aan het feit dat wij ook meetellen als inwoners van Griensveen of Helenaveen of Liesel. En dat ze echt ook voor de veiligheid van ons kiezen. Want u bent bang dat Staatsbosbeheer echt kiest voor de natuur? Ja. En dat betekent concreet? Dat ze de Peel niet toegankelijk gaan maken voor brandweer en voor bewoners van de dorpen. De Peel ligt in het grensgebied van Noord-Brabant en Limburg. Het vuur woedt met name in de Deurnense Peel. 800 hectare, vergelijkbaar met zo'n 1200 voetbalvelden, gaat in vlammen op. Ja, wat ik gezien heb is vooral veel zwart geblakerd gebied. Wat ik ook gezien heb zijn een paar pogingen die er zijn gedaan om de brand tussentijds te stoppen. Wat ze noemen een stoplijn. En daar zie je echt hoe het gevecht tegen het vuur is geweest. Dat is echt indrukwekkend om te zien. Ik zou ook wel direct van de gelegenheid gebruik willen maken om hier mijn grote waardering uit te spreken voor de brandweer en ook de hulp van Defensie met de blushelikopters. Want er is hier enorm hard gewerkt. Ja, en desondanks is er toch 800 hectare natuur in vlammen opgegaan. En we hebben hier in de Deurnense Peel, dit is een beschermd natuurgebied, Natura 2000. En dit hoogveengebied is gewoon heel erg bijzonder en uniek eigenlijk, want er is heel weinig hoogveen over. En ja, juist die specifieke hoogveensoorten, zowel planten als dieren, ja, het is wel even de vraag hoe lang het duurt voordat zij hun geschikte leefomgeving terugkrijgen. Kijk, hier zie je het bewijs dat het natter maken van de Peel zou helpen. Want op die nattere plekken zijn de veenmossen hier en daar gelukkig nog gespaard gebleven. Hier heb je bijvoorbeeld nog wat groen veenmos. Hier is het wel erg uitgedroogd, misschien verbrand. Maar er zijn gelukkig nog plekken met groen. En hier ook. Dus op die nattere plekken is het veenmos gewoon in stand gebleven. We zitten hier in een stukje Peel wat helemaal afgebrand is. Nou, het grootste deel kun je dan niet meer zien. De adelaarsvaren is maar net zo hoog als voor de brand. Alleen op plekken net als hier waar de brand wat dieper gegaan is, door wortels van berken, daar is nu nog kaal, maar over het algemeen is de adelaarsvaren weer een meter hoog. Ja, dat verergert het allemaal flink. Je krijgt depositie, die groeit veel meer aan storingsplanten. Dat zijn vaak nou net in het winterhalfjaar de brandgevaarlijke soorten. Pijpenstrootje, daar kan de brand razendsnel doorheen schieten, zeg maar. Dus als je daar op begint, dan zit hij een paar uur later over het kanaal heen. Adelaarsvaren is een hele berucht, hè? Alles wat je hier ziet staan, die massa die boven de grond staat, dat is allemaal van na de brand. Naast de verwoestende Peelbrand speelt zich dus nog een drama af. De stille ramp die ontstaat door de intensieve veehouderij in de omgeving en de aanhoudende droogte van de laatste jaren. En die droogte die wordt voor een heel groot deel veroorzaakt door niet de Peel zelf, maar door de omgeving van de Peel. Kijk, in de Peel moet het water nat blijven, maar rondom de Peel heeft de landbouw het graag droog. En dan krijg je dat het water uit de Peel naar de omgeving toe wegzakt. De droogte die werkt al 3 jaar op een rij, non-stop op dit gebied.
En die zorgt ervoor dat amfibieën bijvoorbeeld, dat hun eieren wel in het voorjaar nog net uitkomen. Maar voordat de jonkjes de kant op komen, ja, dan valt alles droog en dan komen ze om. Droogte is veel erger dan Die is veel funester, ja. Ja. Vernatting van de peel is eigenlijk de enige redding van de peel. Vernatting van de peel plus minder stikstof speelt beide heel belangrijk mee. En er moet volop worden ingezet de komende jaren. Ja, alleen zie ik nog steeds dat de overheid het veel te weinig doet. Denk bijvoorbeeld aan het feit dat er nog steeds zo goed als geen stikstofmaatregelen getroffen zijn. En ook dat probleem van die verdroging is al sinds begin jaren 80 bekend. En de overheid doet er gewoon nog steeds veel te weinig aan. Dus het is echt de politieke onwil om het probleem echt aan te pakken. Door de intensieve veehouderij komen er te veel meststoffen zoals stikstof en ammoniak via de lucht op de voedselarme bodem terecht. Het gevolg? Grassen en varens groeien volop en verdringen andere planten die zo kenmerkend zijn voor de peel. Tijdens het droge voorjaar van 2020 was dit de ideale voedingsbodem voor de verwoestende natuurbrand. Om de omvang van nieuwe branden in de toekomst te beperken worden schapen ingezet om de begroeiing laag te houden. Want hoe korter het gras, hoe minder schade er ontstaat bij een nieuwe brand. Ja, wij trekken elke keer het Hullegebied rond. We hebben hier de Listerse Peel. De eerste stuk waar we nu begrazen is 75 hectare. En dan trekken we elke dag rond, eigenlijk overal, om zo kort mogelijk te houden. En als het maar eenmaal kort is, dan zien de schapen ook waar ze lopen. En dan kan je daar mooi overheen trekken. En hoeven ze maar een klein hapje te eten en is het weer kort. Come by. Come by. Lie down. Lie down. Lie down. Come by. Come by. Dat proberen we iedere dag. Proberen we met die 250 schapen overal een keer overheen te trekken. Maar je moet wel niet helemaal doorschieten in de vlucht, want dan houden ze het niet bij. Ja, dus de schapen doen eigenlijk aan natuurherstel hier. Ja, schapen doen puur natuurherstel voor de begrazing, door de brand te voorkomen. Ja, voor de late termijn. Kom Lin. Lin. Kom. Lin. Kom. Kom maar. Goed zo, look. Stay there. Stay there. Lin, dat doe. Stay there. Voor de brandweer zijn het hectische tijden. De grote brand is dan wel binnen enkele dagen geblust, maar de veenbrand smult nog maanden na. En dat betekent veel stank- en rookoverlast voor de bewoners in de wijde omgeving. Veenbranden, het trekt de grond in. Oppervlakkig kunnen we de vlammen eraf halen. Temperaturen zijn dermate hoog, dat blijft in het veen zitten. Het lijkt dat het uit is, maar als je een paar dagen daarna teruggaat en je gaat temperaturen meten, dan zie je dat het nog snel richting 400, 500 graden gaat. Ja, het is aan de ene kant frustrerend. Het is een bijzondere brand. We doen er alles aan om het proberen onder controle te krijgen. Maar je ziet, voor blus je het en achter gaat het verder. En ja, dat is vervelend. Frustrerend. Frustrerend, ja. Ze hadden het dus ook niet onder controle, kun je zeggen? Nee, dat gevoel hadden wij wel heel sterk dat ze het niet echt onder controle hadden. Nee. En waar bleek dat uit? Ja, dat het gewoon iedere keer weer oplaaide. Dat we iedere keer weer brandweer. Dan kregen we weer een appje in onze vriendengroep van... ik zie weer rook, is er weer brand in de Griensveen? Ja, op een gegeven moment vonden wij dat eigenlijk gewoon voor het heel normaal. Maar ja, dat is het natuurlijk niet, maar het hoorde voor het bij de periode. Volgens mij hebben we 2 maanden lang nog last van rookontwikkeling gehad. Dat we gewoon de ramen en de deuren dicht moesten houden. Dat we echt in de stank zaten, dat je niet buiten kon zitten. En ook heel veel ongelukken in de buurt gebeurd door dat er gewoon geen zicht was. Gewoon te veel rookoverlast. Er volgt een oproep op Facebook om foto's te sturen over de grootste natuurbrand ooit in Nederland. Meer dan 500 foto's komen er binnen en van de selectie wordt een fotoboek gemaakt. Met ook aandacht voor een speciaal blusteam dat te voet de peel intrekt. Deze foto. In de nacht genomen? In de nacht, ja. Hier zie je gewoon het vuur, hoe heftig het is.
En brandweermannen die het dus proberen aan het doven te zijn, aan het uitmaken. Dat is toch wel indrukwekkend om te zien. Dat is de handcrew uit Overijssel. Die zijn speciaal hier naartoe gekomen omdat het was toch zo'n heftige brand en hij zelf kon er niet het gebied in. Dus die zijn hier naartoe gekomen om ons te assisteren en die zijn dus het gebied ingetrokken, heel diep. Om zo daar toch ook de grote brand in het gebied waar wij dus niet kunnen komen te bestrijden. De natuurramp trekt ook lijkenpikkers aan. Dat zijn insecten, bacteriën en schimmels die meteen hun slag willen slaan. Boswachter Jaap Smits is onder de indruk van het herstel, dat al vanaf de eerste dag begint. Dus een rampje op het moment en ook nog een periode daarna. Maar die natuur die gaat van dag 1 al in de stand van herstel. En daar sta ik niet te lang bij stil bij alle ellende die geweest is. Ik kijk vooruit en ik kijk hoe die natuur de kracht heeft om zichzelf te herstellen. En dat is ook erg mooi om te zien. Ik kan heel lang treuren bij een afgebrande peel, maar ik kan ook vooruitkijken van wat zo'n brand in de toekomst met een gebied kan doen. Kevers en wespen houden van verbrande bomen. En er zijn zelfs soorten die op meer dan 50 kilometer afstand een brand kunnen ruiken en meteen in actie komen, op zoek naar een snelle hap of een geschikte plek om zich voor te planten. Direct een aantal dagen na de brand, dan zie je dat er een aantal houtwespen op zo'n berk afkomen. Ik sta hier bij een berkenboom, die is half verbrand. Dat er een houtwesp opkomt, maar er zaten ook bijvoorbeeld hele grote boktorren al op. En op een of andere manier ruiken of voelen ze dat. En die zie ik dan na een paar dagen al op die stam daar rondlopen. En wat doen ze dan? Ja, allereerst, ze komen daar niet voor niks. Zij komen daar om voor hun nageslacht te zorgen. Dus zij komen daar of om hun larven in de boom te leggen, of juist een aanval te doen op een beest wat daarvoor al op die stam geland is en zijn eitjes daar heeft afgezet. Dus je hebt eiparasieten die komen daarop af. Zitten er al larfjes in, maar dat duurt meestal wel wat langer. Kan zelfs wel een jaar duren en dan komen daar de parasieten op af. In het najaar van 2020 komen de onderzoekers met hun bevindingen van de natuurramp in de Peel. En zoals zo vaak moet de samenwerking beter en schiet de communicatie nogal eens tekort. Staatsbosbeheer heeft te weinig oog voor brandpreventie en de brandweer is onvoldoende toegerust om grote bosbranden te bestrijden. Onze belangrijke conclusie is dat eigenlijk de werelden van de brandveiligheid en de wereld van het natuurbeleid en het natuurbeheer zijn toch redelijk gescheiden werelden. En als het dus gaat om de vraag wat kan je en moet je in een natuurgebied doen om branden te voorkomen en later ook te bestrijden, dan moet er meer contact zijn tussen die twee werelden. Dan moet meer worden nagedacht over de vraag, is de natuurdoelstelling in dit gebied verenigbaar met brandveiligheid? Is het gebied voldoende toegankelijk? Moeten we niet brandgangen maken? Moeten we niet meer maaien om te voorkomen dat er brandmateriaal op de grond zich bevindt? Dat soort gesprekken moeten veel meer gevoerd gaan worden ten einde preventie een wat groter accent te geven. Zonder de garantie te kunnen geven dat het daarmee altijd voor elkaar komt. De deskundigen vinden geen sporen van brandstichting, maar kunnen dat ook niet uitsluiten. En dus blijft inmiddels oud-burgemeester Van Deurne kritisch. Je moet proberen met elkaar nu heel goed op te letten van wat gebeurt er nou in dat gebied. Ik heb wel eens gezegd, natuurgebieden die branden niet zomaar spontaan, daar gebeurt iets. Maar ik ben die haas met die aansteker nog niet tegengekomen. En daar moeten wij heel goed op letten, hoe doen we dat precies in dat gebied. Maar we kunnen niet alles in de hand houden, dat gaat niet. En zou je niet moeten zeggen, als er extreem brandgevaar is, gooi het gebied gewoon dicht? Dat zou een optie kunnen zijn, maar dat zullen we met z'n allen moeten bespreken en daar goed naar moeten kijken van hoe pakken we dat aan. U houdt nog steeds rekening met brandstichting in de Peel? Ik hou altijd rekening met al die omstandigheden, ja. Dus de mens? De mens is het belangrijkste. Probleem in de Peel blijft dat zware blusvoertuigen van de brandweer zich kunnen vastrijden in de zompige veengrond. Daarom heeft het maken van brede brandgangen weinig zin. Maar dan zou ook het karakter van de streek verloren kunnen gaan. Een van de echte karaktereigenschappen van deze Peel is de grote uitgestrektheid en de rust. En als je dan zo'n Peel in stukken gaat verdelen, ja, dan help je dat karakter wel om zeep. Het komt eigenlijk een klein beetje erop neer dat je bijvoorbeeld een heel zeldzaam bekend schilderij, zoals de Nachtwacht, in 6 stukken gaat snijden, apart gaat tentoonstellen om te voorkomen dat het in 1 keer gestolen gaat worden, zou ik maar zeggen. Dan help je het karakter van zoiets wel om zeep.
Zoals ieder jaar wordt het herfst en winter. Aan het einde van die periode slaat de kou alsnog keihard toe. Dagenlang ligt er een dik pak sneeuw in de Pil. Mooi zo, hè? Ja, hier stond een jaar geleden ook, ja. Hoe is dat om hier te staan? Ja, nu sta ik er wel echt met een heel ander gevoel. Destijds was het toch een hele heftige tijd en was ook verdrietig. En ook van wat gaat er komen, hoe herstelt zich de Pil. En nu staan we in een mooi wit landschap. Kun je bijna niet meer voorstellen dat het hier een natuurbrand is geweest? Nee, dat is bijna niet meer voor te stellen. Nee, je ziet het nog een klein beetje nu dan, vandaag, aan de bomen die dan ook zwart uitzien. Maar verder is alles nu gewist. De Pilbewoners blijven kritisch. Alle onderzoeken naar de ramp zijn inmiddels afgerond. Maar de grote vraag blijft, wat gaat er in de praktijk met al die conclusies en aanbevelingen gebeuren? Ik vind dat het weer te makkelijk wordt afgedaan als zijnde van het was zo en we gaan nu, die paraatheid is nu even heel hoog. Maar we hebben in 2015 is er een soort gelijk onderzoek geweest, blijkt achteraf. Toen was er ook best wel een fikse brand. En met die conclusies is helemaal niks gedaan. Dus wie belooft mij dat dat nu, wie zegt mij dat dat nu dan niet weer gaat gebeuren? Eerst zien dan geloven? Ja, maar wantrouwen is hier sowieso, dat blijft hier. Er is in het verleden te veel voor misgegaan, afspraken geschonden, eenzijdig opgezegd. Waardoor het wantrouwen hier gewoon in grondslag gewoon heel groot is. Aan Staatsbosbeheer dus de taak om dat geschonden vertrouwen weer langzaam terug te winnen. Maar ik begrijp heel goed dat de omgeving bezorgd is. En ook wel heel erg kritisch van wij hebben inderdaad maandenlang hier in die rook gezeten. Dus wat gaat er nu concreet gebeuren om te zorgen, of in ieder geval omdat er alles aan gedaan wordt, dat het risico op zo'n onbeheersbare brand zo klein mogelijk is. En wat zegt u dan tegen hen? Dat we er nu inderdaad heel erg goed over aan het nadenken zijn en aan het praten zijn met verschillende partijen over hoe we dat risico dus zo klein mogelijk kunnen maken. Maar dat we dus ook nu al bezig zijn met bijvoorbeeld maatregelen te treffen voor het maaien. Dus om te zorgen dat die hoeveelheid brandbare massa uit het gebied is voordat het brandgevaarlijke seizoen weer voor de deur staat. U zegt alle alarmbellen hebben gerinkeld, de wake-up call is aangekomen? Zeker, ja, bij iedereen eigenlijk. De Pil en bosbranden horen bij elkaar. Dat was vroeger al zo en dat is nu nog steeds. Zoals op deze beelden te zien is uit 1959. Vaak staken boeren bewust kleine stukken in de fik om daarna nieuwe gewassen te laten groeien. Maar de verschillen tussen toen en nu zijn groot. Vroeger brandde de Pil ook 40 jaar geleden, stond hij ook in de brand. Maar 40 jaar geleden en nu, dat zijn andere omstandigheden. Klimaatveranderingen, alles komt bij elkaar. En daar moet je goed met elkaar naar kijken. Heeft u er slapeloze nachten van gehad? Nou, de coronacrisis was ook nog een onderdeel wat aan alle heftigheid rond waren. Ik heb niet gauw slapeloze nachten, maar het is wel extreem, ook voor bestuurders. Ja. Ik hoop wel dat de instanties ervan geleerd hebben en dat op het moment dat er melding komt van er is weer Pil in brand, dat dan er wel adequaat gereageerd wordt en dat er dan ook wat gedaan wordt met dat het in ieder geval sneller niet zo uit de hand loopt als nu. De veerkracht van de natuur is indrukwekkend, ondanks alle bedreigingen die er zijn. De jarenlange droogte die werkt als een sluipmoordenaar. De meststoffen die via de lucht onophoudelijk neerdalen in dit kwetsbare gebied. En daar komt de klimaatcrisis nog bij. Nou, hier zie je dat de natuur zich ook vrij snel weer herstelt.
het werd vrij snel weer groen en ook dieren zagen we weer terugkomen. Dus ja. Dus het is natuurlijk sowieso een hele grote ramp geweest, ook ecologisch gezien. Maar gelukkig is het niet alleen maar een verdrietig verhaal. En zagen we dat de natuur toch wel weer zich snel herpakte eigenlijk. En s'ochtends laat de honig naar even en naar bed. De raam weer op, geen sloop en de hemel was weer rooi. Mist heen op het land. S'ochtends laat de stond de vier in brand.